Hallo, je Schwester. Een schönen Abend. Ich habe hier das hier arbeiten mit Amanasas gekregen wie in der Botschaft vor der Glatz hat geschickt en dat je bij ons een beetje dat heeft zich slag wordt bij ons zijn en irgendwo had ik de vrede even nog en vandaag weer einer van Chihuahua die we zei abgerecht zei dal en we een dietsche doen en nu groot van einer dat we een Mexikaner en ik probeer dat de kan ik Dietsch so dat probeer ik met de vrouw probeer Dietsch te leren de kan ik dat verstaan en ik probeer de uiting als de wist wat ik gesagt had op de mensagheid de wist dat niet zo de wat ik dat je en hebben en dat zei aan mijn haar die zei ik zal het alle twee nemen en dat voedsel wanneer ik daar wordt te mijn familie passeren en dat schwer zich dan zou dat zo van een enkel weer den had vielleicht ooit om te net doen en ik weet gleich wat alles is maar dat we een zeggen dat de geestelijke omgeving te mij ook eigenlijk als jong en jetzt met gebed verdienen en ik wil die vragen dat ze worden voor de nächste plus eerstelijk ik weet je beden en danken God en wie willen ook en ik wil plus den Herrn Jesus gehoorzaam zijn en dat de waarheid respectvol natuurlijk plus waoren en ook de zin. Aber dit weer een geraseld, sehr geraseld aan mijn nasa en onder die punt die zegt, ik zal het twee nemen en voets en ik wist wat ik gezegd had en ik vroeg hem, wat heb ik gezegd? En dan zei hij, du weet wat je gezegd hast, du neemt het twee. Dan kan je niet zeggen wat ik gezegd heb en dan valt me op wie en ik kon niet Dietsch. Aber wir in geraseld en ik vroeg ons te beden voor ons, was voor schutz en aber viel mehr staat bloß dat wir waren Kraft haben bis zum Gehorsam sein, dann wieder respektvoll, leiftulich die Wahrheit wieder vertalen, die Botschaft die bringt an unsere Dietsche en wenn irgendwas wat Wort, dann kann man sich ja auch bereit dat die Wahrheit wieder bringen en ich hoffe die Wahrheit auch. So would you please let's noch einmal beten, dat wir waren bis Gehorsam sein en bij ons falls kijk dat van nu wat ik goed zie dat we zo saß en niet einmal eingesperrt hat en dat we nimmer van saß ein Feier so als irgendwo van daar van Chihuahua Noorden haben en das heißt ik wil je dat vertalen ik wil het verder reden en we kunnen God prijzen en loven en beten dat Evangelium das wat wieder klar worden mensen kunnen vrij worden van Religion en van Sinn im Leben. Gottes Segen.